starts with an idea, a thought inside your head, something you imagine or feel. Then all you need's a paintbrush or just a little clay, and suddenly you're... Hoe komst u aan die passie voor dit werk? Dat zit in mij. Dat is mijn leven. Als ik het niet doe, een dag niet doe, iets, het schetsen of het schilderen of bedenken van iets, dan mis ik iets. Whatever's in your head, whatever's in your heart, you can make your own art. It could be a cookie, or maybe 2 or 3. It could be a flower. Or a picture of me. Elmo draws with crayons. I like pen and ink. Me use cookie crumbs to show what me feel and think. Make your own art. Ik heb een kronkel en ik maak gewoon wat ik bedenk. Die kronkel komt, ik wie ons schilderij toen ik op mijn squon baggerd. En daar woerde hij meer aan en toen dacht ik, daar kijk ik wat mee doen. En toen ik eerst een squon dien en toen ze jas probeerd en daar komt het bij. Het is per ongeluk geboren. Ben er nog mensen die mij zo'n originele Tineke bed en roen rennen hier in Friesland? Ja, er zijn een aantal die daarin rondrennen. Ja, net heel volle nog. Dat komt ooit nog, maar ja, niet gebeuren. Make your very